Nou, Ja, Iris, goedemiddag. ja, ja, dankjewel. Goedemiddag. Ja, Dankjewel dat ik hier vandaag bij jou op bezoek mag zijn in jouw praktijk hier in Den Bosch ja, voor een opname van Professionals in Dialoog. En deze keer over het onderwerp zelfliefde, wat je ook zou kunnen omschrijven als jezelf toelaten. En nou, we hebben ja, elkaar een paar maanden geleden ontmoet. ja, Bij Seeds to Meet, een netwerkevent van Seeds to Meet in Den Bosch. ja, En toen kwam te sprake dat jij ook een podcast hebt ja, via Spotify. ja, En toen kwamen we zo spontaan op het idee van, hé, dan zouden we eigenlijk eens samen een podcast ja, ja, kunnen opnemen. ja, Dus nou ja, dankjewel ja, dat we dat doen. Ik moet zeggen dat ik het ook best een spannend onderwerp vind. We ja, hebben vorige week het voorgesprek gedaan en ja, iedere podcast is spannend. Want je laat iets van je ja, kwetsbaarheid zien. ja, En ik merk dat ik deze net wat spannender vind dan de ja, voorgaande. ja, Maar ook wel heel fijn om met jou te mogen doen. Dus ja, nou, nou dankjewel. dankjewel. Ja, ja, ja. Zal ik eens beginnen om jou voor te stellen aan onze Oh, ja, kijkers en ja, ja, luisteraars. ja, dat is goed. Nou, jij bent Iris van Zandbeek en jij bent psycholoog. Ja, En jij bent begonnen met een bachelor in psychologie en neurowetenschap. ja, Vervolgens heb je ook nog deelgenomen aan een programma voor excellente studenten. En daar heb je onder meer een onderzoek in Zuid-Afrika opgezet en uitgevoerd. Samen volgens mij met de Universiteit Maastricht en Stellenbosch. Heb ik ja, dat, ja, ja, klopt helemaal. Ja, ja, wat bijzonder dat je dat allemaal, ja, ja, Ehm, En vervolgens heb je 2 masters gedaan. Eerst een master gezondheid en sociale psychologie. En vervolgens een master in mentale psychologie. ja, Even vertaald naar het Nederlands ja, dan, ja, of LinkedIn staan in ja, het Engels, maar de ja, Nederlandse vertaling. ja, Nou, vervolgens heb je een heel aantal dingen ook in die periode gedaan. Want je bent ja. onder meer ook auteur geweest voor de website Brain Matters. Ja, Vond ik ook een leuke. En die hebben eigenlijk als ja, doelgroep scholieren en om ja, eigenlijk hersenonderzoek in aantrekkelijke artikelen ja, beschikbaar te maken voor scholieren. Dus ja, ja, kijk daar zeker ja, ook eens naar als je daarin geïnteresseerd bent. Nou, vervolgens heb je ongeveer 5 jaar gewerkt als psycholoog in de reguliere psychologische hulpverlening. Maar op een gegeven moment wilde je toch graag op een wat andere manier werken. En toen ben je je eigen praktijk begonnen. En ik vind dat eigenlijk wel heel erg stoer, want dan, dat vul ik even in, maar ja, dan als je in het systeem zeg maar werkt, dan komen de klanten eigenlijk naar je toe. ja, En dat wordt dan betaald door ja, de verzekeraar. ja, En er is best een vraag in Nederland naar ja, psychologische begeleiding. Maar ja, dan toch wel een hele stap dat je zegt, nou, ik begin mijn eigen praktijk. Wat ook betekent dat mensen dus zeker een gedeelte ook zelf zelf moeten moeten bij. betalen. Ja, Ja. En voor ja, jou dat je ja, meer naar buiten moet ja, om ook contact te maken ja, met je doelgroep. ja, ja, Maar mooi. En zo ben je eigenlijk de praktijk begonnen waar we nu ook zitten. ja, ja, Regenboogpsycholoog Iris. ja, Psychologische begeleiding met een creatieve insteek. En ja, dat vind ik zo bijzonder. Daar komen we ook in dit gesprek op ja, terug. En nou, je naam Iris, daar zit die verwijzing naar de regenboog in, heb je me verteld. ja, Want dat heeft te maken, als ik het goed heb begrepen, met de Griekse godin Iris, die ook eigenlijk de belichaming van de regenboog is. Dus ja, vandaar regenboogpsycholoog. En dan jouw missie is je helpt mensen om volledig zichzelf toe te laten. En daar wil ik zo meteen graag met je over in ja, gesprek. ja, Zodat hun leven weer van hen is. Zij zin ervaren, gelukkig zijn, zich vrij voelen. En dan zo mooi in die polariteiten die je schrijft van vechten tegen je gevoelens en verlangen. Naar het toelaten van je gevoelens en verlangen. Van forceren naar stromen. Van hardheid naar zachtheid. Van het gebaande pad naar je eigen pad. Van jezelf remmen naar jezelf openen. Zodat zoveel mogelijk mensen
zich vrij voelen, gelukkig zijn en zin ervaren. En de persoon zijn die ze diep van binnen al zijn en willen zijn. Ja. Nou, Ja. een geweldige missie. Ja. Ja, wauw. Ja. Nou, dankjewel voor die voorstel. Ja. Ja. Om zo voor te stellen. Dat is toch bijzonder om het ook weer... Om het zo te horen, hè? Ja, om het Ja. zo te horen. Ja. Dan hoor je ook weer dat hele verhaal en dan denk je, oh ja. Ja. Hmm. Ja. Ja, die ken ik Ja. zelf wel. Daarom vind ik het leuk om het zo te doen. Want vaak met pitchen op netwerkevents Ja. stel je jezelf voor. En Ja. het is ook leuk om het Ja. vanuit een ander zijn Ja. Ja, woorden precies. en mond te horen. Ja. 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 Mooi. Nou, zal ik dan jou Heel ook gaan graag, dankjewel. Want ik voorstellen? vind het ook leuk om het dan weer op jouw manier terug te krijgen. Ja. Ehm, ja, dus ja, jij bent Marcel den Hartog en oprichter van ICEMI-opleidingen. En ja, je omschrijft jezelf eigenlijk als een onderzoeker en een avonturier. En ja, het is jouw missie om mensen te begeleiden in het vormgeven van hun persoonlijke meesterschap. En dat doe je door ja, ervaringsgericht te leren. Dus met concrete oefeningen, stapsgewijs naar de diepte te gaan, naar iemands kern en dan als mens, maar ook als professional. Ja. Ja, ja. En jij biedt dus eigenlijk voor iedereen die zich wil ontwikkelen op persoonlijk leiderschap of professionele communicatie. En ook psychologie en spiritualiteit, daar biedt jij begeleiding. Dus ja, heel mooi. En eigenlijk dat alles weer met doel dat mensen dus hun volledige potentieel werkelijkheid kunnen laten worden. En dat vond ik ook wel mooi dat je daardoor zegt, ja, dan kunnen mensen ook meer verantwoordelijkheid dragen en voelen ze zich ook meer verbonden met het grotere geheel. Ja. En ja, en dan kun je dus samen ook weer doorgroeien als mensen daarin ontwikkelen. En kun je ook mooie dingen maken voor opdrachtgevers, maar ook voor de samenleving. Dus, ja. Dankjewel, mooi verwoord. En dat Ja. is, dat is Ja. inderdaad wat ik graag doe. Ja, ja, Hmm. ja, mooi. Hmm. Het lijkt ook wel uiteindelijk, denk ik, op elkaar, denk ik zo. Mensen Ja. in hun Ja, het is wel mijn ervaring. vlakken. Ja. Ja, ook wat wij doen. Ja, Ja, zeker. ja, Ja, er is ja. zeker raakvlakken in. Ja. Want het jezelf toelaten, Ja, wat we zo meteen, ja, waar ik voor jou Ja. ook in het gesprek Ja. een hoop over gaat leren. Maar ik denk dat dat echt ook een sleutelrol is in het ontwikkelen van je meesterschap. ja. Want daar begint het. Daar begint het wel. Dus dat, Ja. en ook dus het begeleiden erin. Ja, ik denk dat Ja. we heel veel raakvlakken hebben. Ja. Dus ik kijk heel erg uit naar dit gesprek. Ja. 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 Nou, dan ga ik hem eens Ja. inleiden. En Ja. zoals ik met eigenlijk al mijn gasten doe, vind ik het fijn om een voorgesprek te hebben. Dan hebben we alle twee een beetje een richting waar we heen gaan. Met ook de afspraak van helemaal oké om een andere kant op te gaan. Ja. En dan vraag ik zo meestal in een voorgesprek van, goh, als we nou naar dat thema gaan, wat is dan voor jou en wat is dan voor mij? We beginnen graag bij jou. Ja. Wat is dan een beeld? Dus het thema van vandaag, zelfliefde. En daaraan gekoppeld het jezelf toelaten. Ja. Dat vind ik een hele mooie Ja. toevoeging van het, voor mij dan het proces om bij zelfliefde te komen. Ja. Zou je eens willen vertellen van, wat is dan voor jou het beeld als je over dat thema waar jij de expertise in hebt? Ja. Ja, toen jij dat vroeg, toen kwam er eigenlijk gelijk het beeld wat ik ooit zelf heb geschilderd naar voren. En dat wordt eigenlijk ook gezien. Dat ga ik als een overlay op de film laten zien, zodat de kijkers dat dus, ook kunnen zien. Een hele mooie tekening die je gemaakt hebt. Ja, en dat is een beeld waarop je eigenlijk een vrouw ziet en je ziet al haar kleuren, al haar krachten, energieën, emoties, gevoelens, die zie je
van binnen. Maar naar buiten toe komt er eigenlijk niets. Dus naar buiten toe is het daar leeg. Ja. Is het... ja. En van binnen heel vol. En daar ontstaat eigenlijk een soort druk tussen buiten en binnen. En dat is eigenlijk die innerlijke strijd. Want ik heb dat geschreven toen ik ben zelf ook in een burn-out en in een depressie gekomen toen. En dat was eigenlijk het punt waarop ik dus ben gaan toelaten van... Ja, ik ben eigenlijk heel ongelukkig. Omdat ik niet mezelf... Ik leef niet vanuit mezelf. Ik leef vanuit wat er verwacht wordt, of van hoe het hoort, of van hoe het goed is, of vanuit... Dus eigenlijk de buitenwereld ging bijna mijn binnenwereld bepalen of beperken. Er kwam een soort band op. En dat zie je eigenlijk in die tekening. En de pijn van... Ja, maar dat wat erin zit wil heel graag naar buiten. Maar het krijgt telkens de ruimte niet. Dus... in dat beeld moet ik denken. Omdat dat denk ik een uitingsvorm was van mijn begin van mezelf gaan toelaten. En ja, ik weet, ik had daar ook een gedicht bij geschreven. Ja. Dus dat kan ik er wel Als je ook nog bij voorlezen. heel mooi als je die zou willen voorlezen. Pijn. Adem stokt in mijn hart. Mijn hart knijpt al het leven in mij samen. En mijn keel is een gapend gat, waar het leven invalt, in de put van mijn hart. Waar niets levens uitkomt, enkel de schaduw van mijn adem, de schaduw van mijn bestaan. Waar het contrast tussen binnen en buiten zo groot is. Waar buiten zo leeg voelt als een woestijn zonder zand. Als een leven zonder verhaal. Waar binnen zo pijn doet dat het bestaan ervan afhangt. Waarin het contrast tussen binnen en buiten de realiteit zoek raakt. Waar pijn en leegte samen waarheid zijn. Ja. Mooi. Het is heel mooi hoe... Ja, ik kan het echt gewoon meevoelen hoe je dat zo in dat proces met die tekening en dan dat gedicht erbij. Ja. En wat het dan bij mij oproept is inderdaad echt zo die polariteit tussen pijn en verlangen. En dat het eigenlijk alle twee is. En dat zo dat start van het proces is. Ja, inderdaad. Ja. Ja, dat er eigenlijk zoveel verlangen is, maar dat het eigenlijk geen plek krijgt. En dat geeft pijn. Ja. Ja. En ja. Ja. Ja, en ik denk wel, daar is het dus juist mee begonnen. Mooi. Ja, bij die pijn eigenlijk. Ja. Om wel meer jezelf toe te laten en dus daar ruimte aan te gaan geven. Ja. En dat begon eigenlijk dus met dat schilderen, met het schrijven. Ging ik eigenlijk, want dit valt ook nog in meerdere gedichten. Dat gaat eigenlijk, die ook horen bij van pijn naar stilte, naar kracht, naar vuur, vlam, vrede. En dat eigenlijk is dat, gaat het over jezelf bevrijden. Ja. Begrijp ik het dan goed? Zoals je dan zegt, dan beweeg je als het ware, of zo begint het proces, je beweegt als het ware naar de pijn toe. En in die beweging start dus een heel creatief proces. Ja, eigenlijk ook wel. Maar ik bedoelde ook het proces van jezelf toelaten. Dus het is, ik denk mijn creativiteit werkt ook met naar de pijn durven gaan, maar ook naar de diepte, naar je gevoel. Dat kan soms pijn zijn, dat hoeft niet altijd pijn te zijn. Maar ik denk wel dat het proces van jezelf toelaten en dat begint bij mogen voelen wat er is.
En vaak denk ik, als het dus minder goed met je gaat, is dat pijn. Ja, Ja, mooi. ja, ja. Nou, zo kwam ik Ja, ook weer in ja, jij beeld. kwam ook bij een Ja, beeld. Ja, en dat ging eigenlijk ook over plek. En dat heeft ook ja, heeft met plek, heeft met pijn ook te maken. En het beeld wat in de afgelopen week bij mij kwam op dit thema, heeft te maken met een man die zeg maar een stenen rotsblok sjouwt bovenop naar een berg. Of je ziet hem ook wel eens rollend en je ziet hem wel eens sjouwend. ja, Volgens mij is het ook weer een Griekse mythe, de ja, Sisyphus. ja, En die heb ik er voor nu niet bijgepakt. Dat zei ik wel, dat vertelde ik wel van, oh, ik ga. ja, Want ik heb het beeld, ben ik vaker tegengekomen. ja, Mijn eerste reactie was van, nou, ik ga kijken wat de mythe betekent. En dan heb ik een stukje gedaan, daar zitten ook interessante. Maar toen dacht ik ook van, nou, voor dit gesprek, het is eigenlijk ook gewoon mooi om eerst eens te starten met wat betekent het beeld voor mij. Hm. En, nou, dan gaat het voor mij wel over plek. Dus ik ken heel goed in mijn levensverhaal dat ik de ervaring heb van, ik moet eerst wat presteren voordat ik oké ben. Of voordat er een plek is, of voordat er voor mij gehouden kan worden en voordat ik ook voor mezelf kan houden. Dus in het oké zijn, het toelaten van ja, zelfliefde ken ik heel goed van, nou, ik moet dus eerst ja, iets doen. Het is er niet vanzelf. ja, Dus ik ben geneigd om heel veel te gaan werken. Over dit gesprek, want dan ga ik het uitwerken. ja, En dan, gelukkig heb ik wel geleerd om er dan bij te zeggen van, joh, dit is mijn proces en helemaal oké om er vanaf te wijken, graag zelfs. ja, Maar het zit er wel in. En aan de ene kant is dat de kwaliteit, hè, want het brengt je dingen. ja, En tegelijkertijd, op het moment dat het niet meer dient, als het te veel wordt, dan komt de pijn. En dan blijf je iets doen wat een oud patroon is. En dan laat ik ja, mezelf niet meer toe. ja, En voor ja, mij is het dus een beeld van, ja, hoe breng ik dat dan? Dat ik dat ik het eigenlijk om mag draaien. Dat ik eigenlijk dat de steen gaat voor mij over plek. En als ik daarmee begin, dan wordt die ook kleiner. Dan verandert die in wat anders. Dus als ik het toelaat, dan verandert het proces. Natuurlijk ben je dan nog steeds ja, werk aan dingen aan het doen. Maar het is echt een bepaalde polariteit tussen doen en zijn. En daar gaat dit beeld voor mij over. Dat als ik het omdraai en eerst mezelf toe kan laten in het zijn en mezelf een plek kan geven. Van hé, ik ben oké en ja, ik kan dus houden van mezelf en fijn dat ik er ben. Dat verandert dus ook hoe ik in het leven sta, hoe ik de dingen doe, maar ook hoe ik dus professioneel, dan hoef ik niet meer, het resultaat te hebben om oké te zijn. Dus daar zit hij ergens in. En ik vertelde je net ook, en dan draai je hem eigenlijk ja, een soort van om. precies. En dan wordt, Maar is dan, wat ik dan benieuwd ben, is dan de steen, wat symboliseert de steen? Ja, ik heb hem hier bij me. Ik Ja, zei hem ook net tegen jou in de meditatie van de week. Kwam die inderdaad weer boven. Deze heb ik jaren terug gehad van een medicus toen ik de Zweedse sessie deed. Een heel leuk verhaal. Het was in Noord-Wales in Engeland. Oh ja. Ik had die mevrouw nog nooit ontmoet. En ze zegt van nou, zij had ook een meditatie. En ze kreeg op een gegeven moment door van je moet voor iemand uit. En dat heet daar het meer van Sherepin. En dat is de godin, Keltische godin van inspiratie. En dan moet je een steen halen en die moet je aan iemand geven. En dat bleek dus aan mij te zijn. En en die heb ik sindsdien, heb ik die in mijn koffertje en af en toe gebruik ik die. En die kwam van de week weer terug van, oh ja, maar dat gaat voor mij dus, gaat dat over plek. Want dan vroeg je nou van, wat is dan die steen? En die steen die vertegenwoordigt voor mij dan dat ik
ja, wat ik dus ervaren heb, wat ik gemist heb, de plekken dat het zeg maar automatisch er voor je is, Ja, dat ik mezelf dat kan geven ja, en erop mag vertrouwen. En dat het dan, ja, dat me verbindt met mijn potentieel, wat we in de inleiding zeiden. Dus dat ja, is voor mij het is het startpunt van het proces waarmee ik kan, ja. ja, Dus het gaat voor ja. mij over plek, dus denk ik. Over plek. Ja, Over jouw plek mogen we innemen. ja. Ja, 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 Ja. ja, ja, Ja. ja. En dat je dus in dat beeld dan, tenminste, daar zit ik dan nog te denken Ja. van, als je het dus vooruit duwt of als je het moet dragen, dat je dus dat moet doen om die plek te krijgen. Ja, Dus, precies. en dat je nu eigenlijk meer zegt, nee, het is er al. Ik hoef Ja, dat niet weer te bewegen of te... precies. Ja. Ja, Dus die plek is inderdaad echt van eerst voor mezelf de bevestiging van nee, maar ik ben gewoon oké. ja, Ik ben ja, een mens en ik mag ja, er zijn en dit is gewoon ja, helemaal oké. En ja, als ik dat niet doe, kom ja. ik inderdaad in het patroon van ik moet eerst Eerst iets. iets Ja, presteren ja, voordat ik oké ben. ja, ja, En dat geeft dus druk. Want ja, dan heb je dus wat jij zo mooi ja, zei, die druk tussen buiten en binnen. ja, Nou, die ervaar ik ja, dan. ja, En precies. dan, Ja, terwijl het is, ik kom in mijn eigenheid, in mezelf toelaten, ja, als ik zeg van nee, maar ik ben oké. En ja, dat is voor mij dus echt soms ja, even een klus om te doen. ja, ja, Eh, ja, maar dan krijg ik energie van de dingen die ik doe. ja, Dus natuurlijk ga je dan nog steeds presteren en ben je als professional met ja, dingen ja, bezig. ja. Maar doordat je het omdraait, Vanuit een hele andere plek. ja, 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 ga je vanuit ja, een hele andere plek, waardoor ja, de dingen die je doet dus energie ja, opleveren. ja, En dat het niet allemaal van buiten van, oh, ik heb ja, 1001 of 10 ja, ballen die ik in de lucht moet ja, ja, houden. ja, ja. Maar ik kan van binnenuit, Binnenuit. Ja, kan ik van gaan binnen naar werken. buiten in plaats Ja, van een soort van, ja, onderdrukt van buiten naar juist. binnen. Ja, Ja, dus daar, ja, dat is simpel ja, voor de, nou, ja, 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 kamer mooi. van, nou, fijn om hem even erbij te hebben. Ja, Want ik ja, ga mooi dat hij zo ja, weer bij jou precies. kwam. In een, ja, hij is de hele tijd bij jou gekomen. Eerst dan door iemand die het jou geeft en dan nu weer via de Ja, meditatie. precies. En je Ja, hebt zo'n koffertje met instrumenten waar ik af en ja, toe mee werk. En ja, dan, nou, dit was dus alweer een paar ja, maanden geleden ja, dat die, oh ja, ja, dat is waar. Dat is fijn om, ja, ja, mooi. nou. Ja, Nou, dan gaan we eens als het voor jou oké is, pak ook een slok thee. ja, Is het ja, concept is wat uitdiepen. ja, Eh, ja, wat ik heel erg benieuwd ja, ben ook naar jouw ja, expertise. Van, ja, goh, ehm, eerst eens beginnen met, nou, eerst beginnen met de motivatie voor de kijker. Want wij vertellen nou onze ja, wereld en onze verhalen, maar goed. ja, ja, Professionals in een dialoog. ja, Ehm, ik definieer een professional als iemand die zeg maar, met een vak heeft, een beroep heeft. En ergens ook wel reflecteert op, oké, en wie ben ik dan als mens in het vak? Dus het is een ja, vrij brede ja, definitie. ja, Ehm, als dan zo'n professional kijkt naar deze uitzending, waarom zou het nou voor een professional relevant zijn om nou, om ook eens te kijken naar het onderwerp, ja, jezelf toe te laten. toelaten? Ja, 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 ik denk dat het een heel belangrijk iets is, omdat bijna alles ermee verbonden is als je jezelf kunt toelaten. Maar als, ja, en als ik hem dus ook de andere kant uitleg, als je ja, jezelf niet toelaat, ehm, ja, dan heb je dus eigenlijk constant een gevecht met jezelf, want dan zijn er dus delen in jou die je niet toelaat. Dus ja, bepaalde gevoelens of bepaalde wensen, maar ook bepaalde krachten, kwaliteiten. Er worden dingen, ja, er wordt eigenlijk tegen gevochten en dat kan op allerlei manieren zijn. Ja, dus met hard werken, maar ook met aanpassen of grappen maken van alles. En het gevolg is dat je dus, als je constant in gevecht bent met jezelf, ja, dat kost heel veel energie. ja, En dat hoef je misschien eens op het eerste moment niet zo door te hebben, omdat het
best wel automatisch verloopt. En je raakt eraan gewend. En het geeft je natuurlijk ook, net als dat bijvoorbeeld dat je heel iets gaat voorbereiden om het goed te willen doen. Dat geeft ook een bepaalde rust. Dus het geeft je ook een vorm van veiligheid. Vaak je eigen vechtmechanismes. En daardoor blijf je ze juist ook doen. En voelt het misschien aan de oppervlakte helemaal niet... niet fijn. Maar als je het lang doet en heel vaak doet, en dan uiteindelijk kost het je heel veel energie. En ben ik er ook van overtuigd dat het je uiteindelijk bijna je levensenergie afremt of stopt. En daarmee ook je levensgeluk, je zingeving. Dus op allerlei vlakken komt een soort rem, omdat jij jezelf niet toelaat. Dus dat lijkt me als professional ook heel fijn om daar wel naartoe te kunnen. Omdat er dan, als je je dus wel gaat toelaten, dan gaat de energie misstromen, dan gaat jouw levensenergie misstromen, dan kunnen jouw kwaliteiten en talenten in zijn gehele vorm ingezet worden. Dus dat is allemaal heel, heel helpend, denk ik. En wat ik ook geloof op een soort groter niveau is dat als jij dingen van jezelf toe kunt laten, dan nodig je eigenlijk de ander ook uit om zich ook daarin toe te laten. Plus, jij kan de ander daar ook weer meer in toelaten. Ik weet niet of dit te volgen is, maar het is een soort wisselwerking. En ik denk dat dat dus doorwerkt. Dus het toelaten heft eigenlijk het gevecht intern op. In jezelf, maar ook tussen mensen. En als het tussen mensen opheft, dan gaat het, als je het over grotere groepen hebt, dan kan het ook tussen landen. En als het nog verder, dan kan het ook nog tussen de natuur. Dus ik geloof dat hoe meer je jezelf toelaat, hoe meer je kunt zien, oh, de ander is eigenlijk ook gewoon mij. Dus waarom zou ik die ander zeggen, jij mag hier niet wonen, of jij moet minder verdienen, of weet ik. Ik denk dat het helpt tegen ongelijkheidsverdelingen. Maar ook als je ook gaat zien dat dat leven ook in bomen en ook in de natuur zit, dan ga je ook niet zeggen, ik ga die boom zomaar omkappen, want ik wil hier een weg. Dus ik denk dat dat op grotere gehelen kan helpen. En ik zit dan misschien om het dan wat duidelijker en het wat dichterbij te maken, want dit klinkt dan weer heel groot, maar bijvoorbeeld uit eigen ervaring, ik moest ook altijd van mezelf heel hard werken en overal heel goed in presteren. Ik vond het dus ook heel moeilijk om te ontspannen of om te genieten en om dat vooral te doen als je nog niks gedaan had. Gewoon zomaar. Dat mocht eigenlijk niet. En ik vond het dan dus in het begin ook moeilijk, dan bijvoorbeeld bij mijn vriend die dan heel dichtbij stond, als hij dan gewoon zomaar op de bank ging liggen en niets ging liggen doen. Dan kon ik dat dus ook moeilijk verdragen of toelaten, omdat ik dat niet aan mezelf kon geven of toelaten. Dus, en hoe meer ik, en dat zie ik dat zit op heel veel vlakken. Dus mooi. Hoe meer ik dat wel kan toelaten, van ik heb eigenlijk ook gewoon zin in even niets doen en rust. En hoe eigenlijk mooier het werd als mijn vriend dat dan ook ging doen. Want dan was het meer een soort van, maar dat zit ook, geloof ik, als jij hebt geleerd dat emoties zwak zijn, of dat je daar niet, en dat dus niet kunt toelaten, dan kun je ook weer moeilijker verdragen dat iemand anders heel emotioneel wordt. Dus ik geloof echt dat het toelaten van jezelf ook zorgt dat je een ander beter geloof ik ook kan toelaten. Want anders accepteer je eigenlijk dat deel van de ander niet. Van de ander niet, En een groot deel van onze communicatie gebeurt onbewust en gebeurt non-verbaal. Dus je communiceert eigenlijk op een psychologische daarvoor ben ik niet beschikbaar. Dat heb ik nog niet geaccepteerd. Ja, precies. En ik geloof ook dat dus als je jezelf gaat toelaten, dat er dan ontstaan er echtere verbindingen. Want ineens zit het masker er niet meer tussen, maar je laat gewoon zien, zo voel ik me nu in dit
dit is het. Oh, mooi. Ja. Hoe je dat nu zegt? Want die komt ook meteen binnen. Ja, Want dat is de naam van mijn bedrijf, is Isemi. En dat is eigenlijk een transliteratie van een Grieks woord. Wat betekent dat? Griekse dicht. Ja, ook Grieks. Het is een Griekse uitzending. Griekse uitzendingen. En dat betekent het weten op een intieme manier. Ah, En toen ik daar ooit in 2005 met mijn broer op kwam, was gegoogeld, dacht ik van, oh jee, intieme weten. Maar dat gaat eigenlijk, ik ben het steeds mooier gaan worden. Dat heeft wel heel wat jaren geduurd. Omdat het daarover gaat, wat jij nu eigenlijk zegt. Want het is, weten op een intieme manier is dus weten vanuit mezelf toelaten. En dan kan ik jou ontmoeten, kan ik ook maar anderen ontmoeten, de natuur ontmoeten. Ja. Dus dan ben je eigenlijk, het is eigenlijk van binnenuit weten, en ontmoeten vanuit, noem het maar, het hart, de ziel, Het hart, de volledige, wie je bent. Ja, eigenlijk, dan wordt alles omarmd. Ja. Dus dan hoeft er geen bescherming meer. Mooi. Tussen. En dan voel je je dus ook gezien in zo'n verbinding. Ja. Terwijl je denk ik ook heel vaak... Ja, je kunt wel bij mensen zijn, maar als wel dat masker er nog zit, dan kun je wel samen zijn, maar ben je niet echt samen. Want dus ja, dat is een heel groot verhaal over jezelf toelaten. Maar ik denk dus dat het heel belangrijk is voor jezelf en voor professionals om, Mooi. Ja, ik vind het wel leuk ook dat Griekse de hele tijd terugkomt. Dat komt terug in deze uitzending. Dat vind ik heel mooi, dat jouw naam daar ook... Want ik dacht ook nog hoe jij net Griekse... Want die Griekse godin, die dus... Dat was dus eigenlijk een boodschapper van de goden naar de... naar de andere wereld. goden, volgens mij heb ik op Wikipedia snel... En die liet dan, als hij dat dus deed, een regenboog achter. En, en inderdaad, mijn naam is dus Iris, dat was dan dezelfde naam. Maar het heeft ook nog met die weerspiegeling te maken. Maar van de kleuren. Dus dat net als bij een regenboog wordt ook pas zichtbaar als het... als het weerspiegeld wordt. Dus eigenlijk is het natuurlijk gewoon zonlicht, wat wit is, wit licht. Ja, en dat zie je niet. Ja. En pas als het weerspiegeld wordt in de regen, zie je alle kleuren van het licht. En eigenlijk dat wil ik ook aan mensen geven. Dat als ik ze spiegel, dat ze weer alle kleuren zien, alle delen. En dus alles kunnen toelaten. Het is niet alleen wit licht, er zit alles in. Ja, mooi. Heel mooi. Ja. En dat is eigenlijk ook een mooie voor in het gesprek om alweer een beetje een volgende stap te maken. Oh ja? Want dan vertelde je ook heel erg mooi. En daar heb je ook een e-book over trouwens op je website. Oh, ja. En dan vertelde je over dat als jij mensen bereikt, want dit is eigenlijk het hoofdthema waar je met mensen werkt, dan heb jij een aantal, zeg maar 3 stappen die je eigenlijk doet om dus die delen weer bij elkaar te brengen. Zou je daar eens, en je mag ook afwijken, maar zou je daar eens iets over kunnen vertellen? Dus dan zitten we al een beetje in wat je doet en hoe je dat doet. Dus eigenlijk jezelf toe gaan laten. Mm-hmm. Inderdaad, ik zie dan grofweg een soort van 3 stappen. En dat begint bij heel helder krijgen hoe je nu nog tegen jezelf vecht. Want dat kan op heel veel manieren zijn. Dat kan dus zijn heel hard gaan werken. Het kan pleasen zijn. Het kan je aanpassen of juist heel stil worden en niets zeggen. Het kan ook zijn juist je heel groot maken en je heel groot voor doen. Het kan zijn heel rationeel alles doen. Alles zodat je niet bij je gevoel... het kan... Dus er zijn heel veel manieren hoe je kunt vechten. En dat helder krijgen en daar je bewust van worden. Dus van... dit is hoe ik vecht. En nu doe ik het of nu doe ik het. Dat vind ik... dat is stap 1. En dat is best een belangrijke grote stap eigenlijk. Dat is
ook best, ja, je zou kunnen zeggen, moeilijk om voor jezelf altijd helemaal helder te krijgen, omdat het iets is wat zo vertrouwd is. Het is iets gewenst. Het is iets, als je zeg maar heel veel jaar eerder aan mij had gevraagd hoe ik tegen mezelf aan het vechten was, kon ik dat misschien ook nog helemaal niet zien. Dan wist ik wel, ik werk hard, maar dat is toch gewoon goed. Ja. Ja, ik ben altijd heel aardig naar iedereen en ik ben wat meegaand en maar dan zag ik niet dat ik daar ook iets van mezelf in Precies, ja. wegdeed. We krijgen er vaak ook complimenten en aandacht het over was, vanuit onze omgeving als we ja, dat doen. dat Ja. wordt juist heel erg beloond. Eigenlijk zijn het vaak dingen waar je heel erg voor wordt beloond, inderdaad. Ehm, dus wacht, ik vertel eerst gewoon even die stappen en dan vertel ik hoe ik het doe. Dus dat is eigenlijk stap 1, dat helder krijgen. Hoe je vecht tegen jezelf. En dan heb je stap 2, is dat je, juist omdat je het dus helder hebt, heb je ook weer een keuze om te zeggen, ik stop met het vechten. En op het moment dat je de stop gaat drukken, eigenlijk ook af die je op jezelf hebt. Dus dan kun je ook gaan toelaten. Dus dan ga je van vechten naar toelaten. En vaak is dat ook een beweging van vechten gebeurt vaak vanuit angst. En dus ook heel veel vaak vanuit het hoofd. Of vaak gaat het hoofd allerlei dingen bedenken als het bang wordt. En allerlei dingen, oplossingen zoeken van wat moet ik nu doen om die angst te voorkomen. Dus en het toelaten gebeurt eigenlijk. Dan ga je van angst naar liefde, naar vertrouwen. En dat gebeurt ook veel meer in je lichaam. Dus dat is ook een beweging van ja, je hele denken naar je gaat je hele lichaam erbij betrekken. En dus die stap 2 is het toelaten dan van wat je daadwerkelijk voelt en wat je daadwerkelijk wilt en je verlangens en je wensen, zonder dat nog allemaal af te schermen of in bepaalde vormen, gewoon dit is het. Ja. En daar ga ik bij zijn. En dat kan ook verdriet zijn, maar omdat je het toelaat, misschien is dat wat jij net ook zei, omdat je het toelaat, is het bijna fijn om die pijn te voelen. Want ineens mag het. Dus eigenlijk doet het veel pijner om pijn niet te mogen voelen dan de pijn zelf. Ja, want je bent Ja. gesplit Je van een zegt, deel dit van deel jezelf. mag niet. Ja. En het fijne is dat Dat je dat zegt, je een deel van jezelf weer ontmoet. En daar is, hoewel het voor mij ook af en toe, het is wel even een stapje die je moet zetten. Het vraagt soms ook even moed, maar het is wel en vaak gaat het ook een beetje tegelijkertijd, want vaak blijft dat andere deel wat zich er tegen wil vechten ook nog actief. Dus die gaat dan toch oordelen en dan, ja. Maar dus als je hem uit elkaar trekt, dan dus eerst bewust worden van het vechten, dan het toelaten van wat je voelt en wat je wilt, even heel kort. En de derde stap is, je kunt dat in jezelf toelaten. Dus bijvoorbeeld, je bent eigenlijk heel verdrietig en eerst zou je dat allemaal zou je dat in het gevecht wegkrijgen door bijvoorbeeld alles maar bezig te zijn. Gewoon constant bezig te zijn en niet te voelen. Dat zou een manier kunnen zijn. En dan kun je in stap 2 zou je kunnen zeggen, dan stop je met al dat bezig zijn en je gaat het toelaten. Dus je laat je tranen komen en je gaat het voelen. En dan heb je dus stap 3, dan gaat het van binnen ook naar buiten. Dus dan gaat het ook weer de wereld in. Dus en dan, dat kan zijn in je deelt met iemand, ik ben verdrietig. Maar het kan ook zijn in de vorm van, wat heb ik nu nodig als ik nu verdrietig ben? Gewoon dat ik even heel rustig aan een kop thee of gewoon... en zo breng je het ook de wereld in. Dus dat je de beweging die je in de wereld maakt, dat wat je hebt toegelaten serieus neemt. Dus in plaats van... Kijk, je kunt dan misschien op je kamer toelaten, ik ben verdrietig. En dan vervolgens weer de wereld ingaan en van, oh nee, het gaat goed hoor. Ja, dus die stap 3 is ook belangrijk. Mooi. Dus het krijgt een vorm in het zijn eigenlijk. Ja. Dus, wat zei je? Het krijgt een vorm in het zijn, omdat je dat zo dan meeneemt. Ja, het krijgt vorm inderdaad. Dus het is niet alleen
Niet alleen omdat Niet je alleen dat ze voelen, maar het moet ja, ook een, naar buiten naar gebracht. buiten Ja, gebracht worden. En dat is ook die beweging van eh, dat je dus gaat leven van binnen naar buiten in plaats van dit. ja, Dus daarom precies. hij moet zo. Mooi, ja. Ja, en, ehm, en dan hoe ik dat dus doe, dus door deze 3 stappen begeleid ik mensen. En eigenlijk vooral op dat, of nou eigenlijk op al die punten, maar dat eerste, dat bewust worden van hoe je vecht, Ja. daarin ehm, schrijf ik dus voor iedereen die ik zie, schrijf ik een gedicht waarin ik ja, eigenlijk weerspiegel zou je kunnen zeggen. Dus hoe iemand tegen zichzelf nog vecht. Mooi. Dus, en ja, ehm, en dat is dus eigenlijk die weerspiegeling van net als de regen bij de regenboog. Dus daarmee zie je ook van, wow, dat deel duw ik weg. Of dat Ja, deel wordt niet gezien. En dat zet ik dan eigenlijk in het licht. Dus daarmee wordt het, bewust. wordt Ja, het bewust en wordt eigenlijk dat wat onzichtbaar wordt weer zichtbaar. zichtbaar. Mooi. En waarom in een gedicht? Omdat dat meer raakt of meer binnenkomt dan Ja, dat ik gewoon zo zou praten of een verslag. Dus, want daar ben ik ook van overtuigd. Bij dat toelaten hoort de pijn voelen van wat je jezelf aandoet als je tegen jezelf vecht. Dan kunnen we heel licht. Ja, we kunnen heel. Of nou, ik ben ook wel van lichtheid hoor, maar ik ben ook wel van erkennen dat het ook echt pijn doet. Eh, want tenminste, dat weet ik ook van mezelf. Op het moment dat ik pas echt toeliet dat ik ongelukkig was, in plaats van. Ja, het loopt allemaal niet zo heel lekker, maar pas toen ik het echt toeliet, eh, ontstond eigenlijk de liefde. ja, Ontstond van wow, maar van wow, dit doe ik gewoon mezelf aan. En daar zat de liefde in. Die ineens zag, dat hoeft niet. Dat hoeft niet, dat mag niet. En dan kan er ook een verandering komen. Maar als je dat niet toelaat en je gewoon met je denken en je hoofd gewoon gaat zeggen: oh ja, ik mag wat meer voor mezelf opkomen en ik mag wat meer aan mezelf denken, dan wordt het een hele droge ja, beweging. Waarin er denk ik niet iets voor lange termijn verandert. dat denk ik ook. Ja. Ja. Ehm, ja, dus en daarom richt ik me dus heel erg op dat dingen in mijn begeleiding moeten raken, moeten binnenkomen. Dus vandaar ook dat gedicht. En ik maak ook voor iedereen een visualisatie. Ehm, en dat richt zich al meer ook op ehm, eigenlijk vanuit dat denken naar het voelen en je lichaam gaan. Want dan praten we dus niet. Dan gaat iemand dus met zijn ogen dicht en naar zijn ademhaling en zijn lichaam. En dan neem ik ze eigenlijk mee op een soort reis in beelden van stel je dit voor. En dat is dan een beeld wat hoort bij het vechten. Mhm. En voel wat dat in je lichaam doet en wat dat doet. En stel dan nu dit voor. En dat is dan een beeld wat hoort bij het toelaten. En dan afgestemd op de persoon. Dus dat zijn altijd Mooi. andere beelden. En dan van hoe ziet het eruit als je nu wat je toelaat naar buiten gaat brengen en vanuit daar gaat bewegen. En de hele tijd de link van hoe voelt dat in je lichaam? Waar herken je dit? Eh, en vaak zie je dat dan mensen andere inzichten krijgen dan als je gewoon praat. Ja. Ineens komen er andere beelden op of merken ze ineens, oh wow, ik heb een keuze. Of dus dat. Mooi. En eigenlijk daarna zijn de sessies gewoon heel open en stemmen we dat af op wat er in het hier en nu is. En dan natuurlijk wel op het thema van jezelf mogen toelaten. Ja, Wauw, mooi Iris. ja, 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 heel mooi ja, hoe je dat vertelt. ja, ja, ja. Dus dan kwam ik er ook eigenlijk
bij van, nou, hoe Hoe doe doe ik dat dan? Ja, ja. Wat ik nou heel mooi vind om jou gewoon erin in te volgen. En jij bent er Nou, ook de expert in, juist op dit thema. Maar om je dan te volgen, nou, dan moet je zo denken eigenlijk aan die 3 stappen, hoe je dat gebruikt. Bewust worden, ehm, toelaten. Dus gaan ja, voelen in je lichaam. ja, En dan naar buiten brengen. En dan de delen. De delen die komen we in persoonlijke ontwikkeling ook vaak tegen. En ja, daar een ja, veronderstelling van, goh, de delen waren ooit één geheel. ja, En we maken dingen mee. En ergens uiteindelijk hebben we ook het verlangen om weer als één geheel verder te ja, gaan. Waarin dat geïntegreerd is. En toen kwam ik zo ja, op een ja, model. mooi. Vanuit de transactionele analyse. Er zijn verschillende modellen om ermee te werken. Ik zal kijken als ik dit ook Ja, dat is dan als misschien een ook wel goed. overlay Ja, kan maken. En dan kunnen ja, wij het gewoon zo ja, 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 bespreken. En ik doe het gewoon, ja, even kort wat het bij mij dan raakt in dit model en hoe ik het fijn vind om mee te werken. Is dat het jezelf toelaten. Nou, dan moet ik zo denken aan in dit model het natuurlijke kind. ja, Want daar zit onze spontaniteit, onze levensenergie. ja. Of in het Grieks Physis, hoe ze dat noemen. De wil om te groeien en om dingen de wereld in te Ah, brengen, mooi. zit in Ja, dat natuurlijke oh, kind. ja, Nou, en ik ken wel, en nou, ook gelukkig andere mensen kennen wel, wat ja, dat gedurende het opgroeien, het ontwikkelen, het de wereld ingaan. Nou, dan verschuift die aandacht een beetje. Dus dan ja, krijg je dat deel van jezelf, nou, ja, misschien wat minder aandacht. En wordt ja. het allemaal wat serieuzer. En dan gaan we op onszelf aanpassen. Mhm. Of we gaan dus pleasen, of Ja, we gaan structurerend worden. En heel erg, ja, ja, dan verschillende dingen erin. Misschien kort om te vertellen wat dan het idee vanuit dit model is, vanuit de transactionele analyse. ja, ja, Die zeggen eigenlijk van, goh, een ego-toestand is een patroon van denken, van voelen en van gedrag. En die kunnen we hebben die noemde dat in een ouder ego-toestand, een volwassen ego-toestand en een kind-ego-toestand. Dat zijn gewoon klassificaties. Want we hebben allemaal onze eigen unieke gedachten en patronen. Mhm. En het zijn er heel veel, maar om ze toch een beetje te klassificeren, zegt hij van, goh, dan zou je ze Ja, zo kunnen onderverdelen. ja, Eh, en daarmee beduurt hij verder op het werk van Freud. Maar wel dat hij zegt van met het onderscheid van ego-toestanden zijn herkenbaar. Dus je kunt het bij jezelf herkennen. hm. Hè, dus ik kan herkennen van nou Ja, ben oh, ik nu hard is, aan het werk. ja, En jij kan het ook herkennen. ja, ja, Even, maar zo zit weer met zijn. Die ja, doet dat ook vooral nu als ik te ja, veel ga uitleggen. Zo van nee, ja, maar oh, ja. volgens mij ben je weer een rotsblok ergens naar boven aan het brengen. Maar, Ja, roep even, ik zit ja, altijd tegen, roep even ja, als je hulp erbij nodig ja, hebt. ja, ja. Dus het zijn Ja, ja, herkenbare dingen. Nou, en dan ja. voor het mezelf toelaten. Dus in dit Mhm. is het dus kijken naar dat aangepaste kind. Ja, En het leuke van de basistheorie hiervan, nou, dat sluit zo mooi aan bij wat jij vertelt vanuit ja, jouw filosofie, is dat ze zeggen van, goh, in wezen heb je een constante aan energie in je persoonlijkheid. En waar je aandacht op richt, dat gaat groeien. ja, Dus ik kan natuurlijk 2 dingen doen. Ik kan vechten tegen dat aangepaste, want daar zit ik dan vaak in van ik moet ja, het goed doen. ja, ja, Aangepaste kind ja. moet wel goed dit gesprek Oh doen. ja, Iris goed is psycholoog en voorbereiden. Oh ja. dan moet ik ook nog even met mijn termen komen. Ja, ja, ja. Eh, dat kan ik doen, maar ik kan ook mijn aandacht verschuiven. Dus naar Ja, maar ik kan ook gewoon plezier hebben ja, en ik kan ja, mezelf welkom heten en een plek ja. hebben. En doordat ik de energie naar het vrije, Je kind. natuurlijke, ja, het vrije Ja, kind of oh, natuurlijke kind, ja, dat wordt beide ja, zo genoemd,
dan neemt de andere automatisch af. Die wordt wat lichter. Dus dat is Ja. dus eigenlijk ook een Ja. mooie manier om te veranderen. Ja. Dus van Ja. vechten naar toelaten Ja. door gewoon je aandacht te richten op Ja. een ander. En dat kun je met alle Ja. 15 ego-toestanden kun je Ja. dat doen. Ja. Ja, Ja, en zo wel dus voor mooi. de... Ja. Oh ja. Ja, heb Ik jij wil nog nog vragen? graag nog heel even Ja, gaan kijken of graag. is dat even, want ik zit dan gewoon alles te volgen. Ehm, ja. Ehm, ehm, nou, ik ben even benieuwd, want ik snap dat natuurlijke kind, het aangepaste naar het natuurlijke. En ik denk ook Ja. het structurerende naar de voedende is denk ik dan ook van de meer strenge naar de zachte kant, Ja. denk ik. Ja. Ja. Maar wat ik dus nieuwsgierig ben, die middelste. Oh ja. Wat voor, die moet het denk ik Ja. verbinden. Maar Ja, dat klopt. Dat noemen ze in het theater de volwassen ego-toestand. En dat is het deel van onze persoonlijkheid dat we zeg maar in het hier en nu ben. Dus als ik in mijn volwassene ben, dan ben ik in contact met jou. Ja. En in het hier en nu. En kan ik dus informatie verwerken. En het doel van de TA is eigenlijk om steeds meer in een soort integrerende volwassene te komen. Dus dat je dus die verschillende delen... Telkens uitnodigt. Ja, uitnodigt en integreert. Want je ziet ook, bijvoorbeeld als we het hebben over het natuurlijke kind. Mhm. Geldt voor andere delen, maar voor de beknoptheid even bij het natuurlijke kind. Ja. Daar zie je ook een minkant. Ja, Ik zal hem over de video zetten. Ja. Want daar kan natuurlijk ook te veel in zitten. Ja. Als ik alleen maar ga doen waar ik zin in heb te spelen, dan kan ik ook heel impulsief worden en kan ik ook geen rekening houden met anderen. Nee, ja, mooi. En dan wordt het dan wordt het te veel. En nou, door dat dus vanuit bewustzijn te doen, dus die volwassene heeft ook iets... bewustzijn. Ja, heeft eigenlijk ook veel met mindfulness te maken. Ja. Ik weet dat jij daar ook al mee doet. Ja. Dus in contact met jezelf en in contact met de ander. Ja, en mooi. dan kan ik namelijk dat kind ook weer met die voedende ouder. Wat jij zo mooi doet met een gedicht. Ja. Dat zou mij, denk ik, vanuit een voedende ouder zijn. Dan creëer je eigenlijk een grotere metaforische ruimte. Ja. Waardoor op een gebalanceerde manier toch dat kind bewust kan worden. En Mooi verwoord, ja. En om het zelf wat toe te voegen, en ik weet dat ik dan een beetje wat afwijkt van de klassieke thea. In de klassieke thea. In de klassieke, en ik denk dat meerdere collega's dat doen. En in de klassieke thea werd de volwassene een beetje gezien als een soort computer. Dus de ratio. Dus ik ben een hier en nu en ik heb de gevoelens. Ik al niet bij ratio passen. Nee, precies. Dus ik denk dat... Dus ik verbind hem zelf eigenlijk meer met zowel mindfulness, maar ook met de intelligentie van het hart. Oh, dat vind ik heel mooi. Dus dan zou ik bijna, en of dat het helemaal klopt, dan welkom als ze mensen willen reageren, collega's heel graag. Maar ik zou bijna zeggen, maar dat is gewoon hoe ik het nu even beleef, is dat ik de ego-toestanden zou bijna zeggen, het is buik, het is hart, het is hoofd. En ik wil eigenlijk vanuit mijn hart wil ik eigenlijk mijn hoofd en mijn buik bij elkaar brengen. Oh, mooi. Ja, vind ik heel kloppend. Want vaak inderdaad zit het kindgedeelte ook wel bij je. Ja, en ook de energie, die levensenergie. Die zit hier bij je buik. Ja, bij de dans. En jouw hoofd zit inderdaad vaak met de oordelen en zo moet het. En ze hebben allemaal kwaliteiten. Precies. Ja, en het hart kan denk ik zien wat op dat moment... Ja, ik denk dat passend is. Of wat dat geloof ik, ben ik wel steeds meer gaan voelen en gaan ervaren. Ja, dat het hart wel een heel bijzonder... Aan de ene kant symbolisch, maar ergens ook wel ook echt kloppend vanuit dat die brug naar de kwetsbaarheid en naar de intimiteit is. Naar die dat alles bij elkaar kan brengen. Dat is de haven waarin al het andere kan. Dus ik vind ook, dat is heel breed, maar vaak inderdaad ook in de begeleiding is bijna een van de belangrijkste stappen dat er een soort van zachtheid
is. En een soort dat het oordeel eraf gaat, dat het heel open bekeken mag worden. En dat zit ook natuurlijk allemaal in die mindfulness eigenlijk. Maar ik vind dat ook heel veel met het hart inderdaad te maken hebben. En dat daar zit ook de toelaatbeweging in. En dan is eigenlijk bijna alles wat daarin komt, of wat daarin gevoeld wordt, of wat daarin bekeken wordt, dat kan. Dan is het niet van, oh, ik wil alleen dit voelen, of ik wil alleen, of ja, dan Mooi. Ja, en ik denk vaak dat we juist vanuit die strenge ouder, of die structurerende ouder, dat we vaak vanuit daar hebben geleerd nieuwe dingen te leren. Ja. Dus vaak van, hard werken, ben je nu nog niet klaar? Ik wil wel verbetering zien. En dan denk ik, ja, dat is heel logisch dat je daarin niet fijn leert. Want dat is dan denk je, oh, nou ja, ik zal weer een verkeerde beweging maken. Terwijl als het vanuit die zachtheid van, nou, we gaan gewoon ontdekken, we gaan kijken. En dat is denk ik uit die hartenergie, dan kan het gaan groeien, dan kan het gaan ontwikkelen. Ja. Ja, ik vind het heel mooi om dat zo te zien, buik, hart, hoofd. Ja. En de min betekent dus dat je ergens te veel in zit? Ja, daar is te veel. Dus allemaal hebben ze goede eigenschappen, ook de structurerende. Want het is natuurlijk ook als professional. Dat is ook heel handig. Ja, fijn dat je, en als je een bedrijf hebt, we zijn allerlei ondernemer, daar hoort ook een beetje structuur bij. Maar ook gewoon in het naar buiten brengen van jezelf, dat je ook de discipline hebt om die stappen te zetten, ook al zijn het plat. Dus, maar juist dus inderdaad de plus en de min wil zeggen dat hart kan zo voelen, kan zo wegen van, je wil van alles eigenlijk de juiste, dus te veel van een kwaliteit wordt negatief. En je zoekt naar de juiste balans. Dus te veel vrije kind wordt roekeloos, wordt egocentrisch. Te veel structuur wordt dus dominerend en controlerend. Maar te weinig kan ook weer verwaarden, kan ook eng worden. Want chaotisch. Is ook onveilig. Van wat kunnen we nou verwachten? Want dat weten we niet. Dus we willen vaak ook iets van structuur hebben. Nou, die voedende ouder, dus iemand die je aanmoedigt, die in je gelooft, dat is heel fijn, maar als het te veel is, kan het ook weer letterlijk bemoederend worden. Je zegt, nou weet je, dat is al waar ik Dat is ook voor een aangepaste kind. Te veel aangepaste kind, nou, dan worden we dus onderdanig. Hè? Dan worden de methode of de persoon, of we worden codependent, worden symbiotisch. Dat willen we niet hebben. Maar ja, te weinig, dan is het allemaal ieder voor zichzelf. En dan raken we de verbinding kwijt in de omgangsvorm en het rekening houden met elkaar. Dus je wil eigenlijk zoeken. Het is mooi samen. En het is een dynamische balans. Dus daar komt zo die volwassene en dan voor mij ook dat hart van in iedere situatie kijken van wat is nou de juiste. Wat is er nu nodig? Of wat is er nu nodig in het hier en nu om dat we alle twee eigenlijk gezien worden en onze potentie kunnen aanraken. Ja, en ik vind het wel mooi dan jouw methode erin en hoe jij dat doet. Dus die creatieve insteek langs die 3 hoofdfases en daarna dus ook weer door in andere sessies. Mooi. Nou, dan denk ik dat we alweer een beetje richting het einde van de podcast komen. En als mensen dat nou gaan doen, hè, en of misschien nu getriggerd zijn en denken we, nou, ik ga toch eens proberen om mezelf wat meer toelaten. Wat zou het ze dan kunnen opleveren? In ieder geval, wat zou het ze kunnen opleveren? Veel meer rust, denk ik dat er ontstaat, omdat dat gevecht eigenlijk ophoudt. Ook meer vertrouwen, want je
je komt veel meer bewustzijn naar jezelf van wat voel ik, wat heb ik nodig. Daar ga je allemaal mee samenwerken in plaats van dat Ja. tegenwerken of te onderdrukken. Dus je leert ook eigenlijk net als vanuit die plek van de volwassenen telkens voor jezelf te zien wat is nu goed voor mij. En dat bouwt ook vertrouwen op. Dus dat wordt veel minder afhankelijk van wat de buitenwereld tegen je zegt wat moet of wat goed is of wat... en dus, ja, ik geloof echt dat je levensenergie er meer van gaat stromen. Dus dat je meer energie gaat voelen, dat je meer zin gaat ervaren, dat je leven daardoor ook meer betekenis krijgt, omdat je dus meer in lijn met jezelf leeft. Dus dat is veel fijner. Je gaat eigenlijk met jouw eigen stroom mee. En daardoor, dus denk ik ook met de stroom van het leven. Ja, oh, wow, mooi. En anders ga je er tegen, zwem je er eigenlijk een soort van tegen in. Dus meer vrijheid, meer geluk, meer rust, meer energie, Mooi. meer en meer verbinding. Ja. Ja. Mooi, en zo voel ik Ja. hem ook echt inderdaad. Ja. Net dat je dat zegt, Ja. en hij resoneert ook bij mij inderdaad van ja, dat klopt. Want met dat je jezelf toelaat, laat je ook het leven toe. Ja. Ja, want jij bent ook het leven. Je bent en dat het leven, wil ja. dat wil op een bepaalde manier met jou stromen. Alleen als jij denkt, niet. En ja. dan, Dus dan vaak als mensen meer in lijn met zichzelf, dan gaat het ook samenwerken, het leven met je. Dus dan zie je dat mensen ook in een soort stroomversnelling komen. Dat er ineens allemaal ontmoetingen gebeuren. Ja, die synchroniteit die dan plaatsvindt. Ook dus ons. bij ons. We kennen elkaar pas 2 maanden. Ja. En wat mooi dat we nu al zoveel in zo'n ontmoeting komt. En dat het echt, dus er komen er ook gewoon nieuwe mogelijkheden op je pad. En heel bijzonder. Mooi. Nou, Iris, dankjewel alvast voor dit gesprek. Dat ik van jou expertise heb mogen, toch een stukje samen in het thema hebben mogen onderzoeken. Dankjewel. Jij ook. Ja, dat je me zo uitnodigt en verwelkomt en de ruimte laat om mijn verhaal te doen. Dat is heel fijn. Ja. En dan was dit deze aflevering. Dus dan ook voor de kijkers, dank jullie wel voor jullie aandacht. En het meebewegen op de energie die wij hier in dit gesprek hebben ervaren. En ook de uitnodiging van laat jezelf toe. En deel ook vooral ook reacties, inzichten die je hebt over wat wij zeggen. Zo'n praktisch iets, willen we dat nog delen? Iets van hoe ze het... Dan denk ik dat ik hem even moet stoppen, want hij stopt met 45 minuten. Dat is En dan kijken of dat nog een praktische tip is. Ik dacht er niet. Dus wij gaan even nadenken over een praktische tip. Die we ook nog in een gesprek, in een afterword of in de beschrijving delen. Mooi. En als jullie opmerkingen hebben, inzichten, ervaringen over het jezelf toelaten, methoden, dingen. Welkom om dat ook te delen op de social media. En alvast tot een volgende keer. Doei. Ja, daar zitten we. Ja. En dan toch even terug met een toegift. We zitten inmiddels heerlijk aan de thee hier nog steeds in Den Bosch. En dan ging het over de praktische tips. Nou, Iris en ik hebben kort even overlegd. En ik denk dat het leukste is om dat gewoon via wat links en wat dingen te doen. Dus wat ik je in ieder geval zou kunnen aanraden is... kijk eens op Spotify naar de podcast van Iris. En dan zoek je onder Regenboogpsycholoog Iris. Ja, klopt. Ja. Dan kun je meer van haar podcast dat zijn beluisteren. vooral meditaties eigenlijk. Meditaties, mindfulness. Mooi. Ja.
Mocht je nou ook nog wat andere dingen dan meditaties zoeken van Iris, kijk dan eens op haar website, want ze heeft ook een gratis e-book, waarin ze ook alweer een stukje verder doorgaat op de 3 stappen die ze in het gesprek heeft benoemd. Ja. Ook heel erg mooi. En nou, dat zijn dan twee tips waar je Ja, lekker weer mee wat aan de slag verder mee kan. op weg komen. Ja. Ja. En bij Marcel kun je ook op de website kijken, want hij gaat ontwikkeldagen organiseren. Middagen, ja. Middagen, ja. ontwikkelmiddagen. En dan ben je dus een hele middag bij hem welkom. En dan ga je dieper in op allemaal verschillende onderwerpen. Dus volgens mij ook met dat model, of niet? Nou, Met met die verschillende modellen. Ik vind het ja. heel erg leuk om het komende jaar of 2 jaar eigenlijk gewoon verschillende thema's te gaan benaderen vanuit NLP, transactionele analyse, systemisch werken, psychologie, spiritualiteit. En iedere middag 1 thema de diepte in te duiken. Dus het is zowel ontworpen voor beginners als voor gevorderden. Om in kleine groepen bezig te zijn met je eigen persoonlijke ontwikkeling. En ook op een hele toegankelijke manier. Dus Ja, dat klinkt heel fijn. En dat is dan, de website is www.isemi.nl. Ja. Nou, wij hebben in ieder geval heel erg genoten van het gesprek en de energie die het ons heeft gebracht. We zitten nog na te genieten aan een kop thee hier in het mooie Den Bosch. En geniet ervan. Maak er wat moois van. En heel graag tot een volgende keer. Doei doei. Doei.